Robert van Gulik. Het spookklooster. Hoofdstuk 1. De twee mannen, die dicht bij elkaar zaten in de afgelegen torenkamer van het oude klooster, luisterden een ogenblik zwijgend naar de storm die in de donkere bergen buiten woedde. Felle windvlagen rukten aan de tinnen. De kille tocht kwam zelfs door de zware luiken die de vensters beschermden. De een staarde met een bezorgd gezicht in de flakkerende vlam van de kaars, die hun vreemd verwrongen schaduw op de pleisterwand wierp. Hij vroeg nog eens, maar nu met vermoeide stem, waarom staat gij er toch op het juist deze avond te doen? Omdat ik het zo verkies, antwoordde de andere kalm. Vind jij dan niet dat het feest van vanavond een buitengewoon goede gelegenheid biedt? Met al die mensen hier? Jij bent bang, hè? Vroeg ze metgezel spottend. Maar de vorige keer was je niet bang. Weet je nog wel? De ander antwoordde niet. Een doffe donderslag weer klonk, ver in het gebergte. Een stortbui brak los. De regen sloeg tegen de luiken met een geratel als van hagelstenen. Hij zei, nee, ik ben niet bang. Maar ik herhaal dat het gezicht van die sombere kerel me bekend voorkomt. Toch kan ik me niet herinneren waar en wanneer ik hem eerder heb gezien. Het laat me geen rust. Dat spijt me bijzonder, sprak de man tegenover hem koel. De eerste fronste zijn wenkbrauwen en hij hernam, doet er niet deze keer. Men zal zich de vorige herinneren en zich afvragen waarom die drie... Ze heeft het in eigen hand, is het niet? Onderbrak de ander hem ongeduldig. Hij stond op en zei, laten we teruggaan. Ze zullen onze afwezigheid opmerken beneden in de hal. We mogen nooit vergeten onze rollen goed te spelen, mijn vriend. De eerste verrees. Hij mompelde iets, maar zijn woorden gingen verloren in een nieuwe donderslag. Het scheen dichtbij ditmaal. Hoofdstuk 2. Beneden in het gebergte langs de zuidgrens van het district Mianyuang hief bij diezelfde donderslag rechter T het hoofd in de stromende regen. Hij keek ongerust naar de inktzwarte lucht en drukte zich dichter tegen de kant van de huifkar die aan de rand van de berg ontstond, half onder een overhangende rots. De regen van zijn gezicht vegend, zei hij tegen de twee karrevoerders die voor hem stonden in hun wijde regenmantels van stro. We kunnen dus vanavond niet verder naar Mianyuang. We zullen hier in de huifkar moeten overnachten. Jullie kunnen wat rijst voor ons avondmaal bij een of andere boerderij in de buurt halen. De oude karrevoerder greep haastig de slippen van een stuk zeildoek dat bijna door een windstoot werd weggerukt. Hij zei, dat zal gevaarlijk zijn, edele heer. Ik ken deze stormen hier in de bergen. Dit is nog maar pas het begin. Straks komt er een ware orkaan en die zal onze kar wel eens in het ravijn kunnen blazen. We zijn hier al hoog in de bergen, voegde de ander eraan toe. Er is geen boerderij en geen hut, mijlen in de omgeving hier. Er is alleen maar dat oude klooster, hoog op de helling aan de overkant daar. Maar u zou natuurlijk niet... Een korte bliksemflits verlichtte het woeste berglandschap. Een kort ogenblik zag rechter T de hoge rotswanden rondom hem en de rode massa van het oude klooster dat genesteld lag tegen de bergwand aan de andere zijde van het ravijn. Er volgde een zware donderslag. Dan was alles weer duister. De rechter aarzelde. Hij duwde zijn zwarte lange baard dieper in de boezem van zijn doornat reisgewaad. Toen nam hij een besluit. Jullie lopen naar het klooster, beval hij kortaf. Zeg hen dat de magistraat van het district hier is en dat hij met zijn gevolg de nacht in het klooster wil doorbrengen. Ze moeten een dozijn of zo lekenbroeders en koelies hierheen sturen met gesloten draagstoelen om mijn vrouwenvolk en de bagage naar boven te brengen. De oude karrevoerder wilde iets zeggen, maar rechter T snauwde, vooruit, schiet op! De man haalde gelaten zijn schouders op. Ze liepen op een draf de weg af,
De stormlantaarns van oliepapier die ze droegen waren dansende lichtpunten in de dichte duisternis. Richter Tiefond op de tast het trapje van de huifkar. Hij klom vlug naar binnen en maakte het deurgordijn van zeildoek weer haastig achter zich vast. Zijn drie vrouwen zaten op de opgerolde reisbedden, hun gewatteerde gewaden dicht om zich heen getrokken. Achter in de kar zaten de twee dienstmaagden weggedoken tussen de bundels en de leren dozen. Hun gezichten waren bleek van angst. Ze drukten zich dicht tegen elkaar bij elke nieuwe donderslag. Daarbinnen was het droog, maar een koude tocht waaide door het dikke zeildoek van het tentdak. Terwijl de rechter een plaatsje zocht op een van de klerendozen, zei zijn eerste echtgenoot: "Je had niet naar buiten moeten gaan. Je bent kletsnat." "Ik heb geprobeerd met touwgang en de koetsier die gebroken as te maken," zei rechter T. bleekjes. "Maar we hebben het toch niet voor elkaar gekregen. Enfin, de paarden zijn toch doodmoe. En dit is nog maar pas het begin van de storm," zeggen ze. "We zullen overnachten in dat klooster der morgenwolken. Dat schijnt de enige bewoonbare plaats hier in de buurt te zijn." "Bedoel je dat kolossale rode gebouw met die groene daken, dat hoog tegen de rotswand ligt? Je wees ons dat nog toen we hier 14 dagen geleden langskwamen, is het niet?" De rechter knikte. "Dan zullen we wel een goed onderkomen vinden," zei hij. "Het is het grootste Taoïstische klooster in de provincie. Er komen daar heel wat bezoekers gedurende de religieuze feesten. Ze zullen er zeker wel een paar behoorlijke logeerkamers hebben." Hij nam de handdoek die zijn tweede vrouw hem aanreikte en wreef over zijn baard. Ze zei: "Het zal wel meevallen. In elk geval, je tantes hebben ons in onze vakantie in de hoofdstad zo verwend die 2 weken, dat we het nu voor 1 nacht best wel wat minder kunnen hebben. En het zal interessant zijn om zo'n oud klooster eens van binnen te zien." "Misschien zijn er wel spoken," sprak rechter Ties derde vrouw. Ze schudde haar welgevormde schouders in een geveinsde rilling. De rechter fronste zijn wenkbrauwen. "Ach, er zal niet veel te zien zijn," zei hij langzaam. "Het is alleen maar een oud klooster, zoals er zoveel in dit bergland van mijn district zijn. We zullen het avondmaal op onze kamers gebruiken en dan vroeg naar bed gaan. Als we morgenochtend verder reizen, zodra de as gemaakt is, kunnen we voor de middag in Mianyuang terug zijn." "Hoe zouden de kinderen het maken?" vroeg zijn eerste vrouw ongerust. "De oude Hoeng en de huismeester zullen goed op hen hebben gepast," zei de rechter geruststellend. Ze praten over huishoudelijke zaken tot luide kreten buiten de komst van de mannen van het klooster aankondigden. Tao Gang, een van rechter Ties luitenants, stak zijn lange, zwaarmoedige gezicht naar binnen en rapporteerde dat er 4 draagstoelen gereed stonden voor de dames. Terwijl rechter Ties vrouwen en dienstmaagden in de draagstoelen stapten, hielden hij zelf en Tao Gang de lekenbroeders in het oog, die zware rolsblokken tegen de wielen van de huifkar rolden. De karrevoerders spanden de paarden uit. Toen zette de stoet zich in beweging. De regen kletterde neer op het zeildoek van de draagstoelen. De rechter en Tao Gang liepen achteraan. Ze waren toch al doornat. En in deze storm had het geen zin om te proberen hun regenschermen van oliepapier uit te spannen. Toen ze de brug over het ravijn passeerden, vroeg Tao Gang: "Is dat niet het klooster waar uw edelachtbare een tijdje geleden heen wilde? Om navraag te doen naar die 3 vrouwen, de dames Liu, Wang en Gao, die daar stierven." "Jawel, het is niet bepaald het soort plaats die ik zou kiezen om mijn vrouwvolk te laten overnachten. Maar daar is niks aan te doen." De koelies bestegen met zekere tred de steile en glibberige stenen trap die door het dichte geboomte in een zigzagpatroon omhoog leidde. Rechter Tiek kon hun nauwelijks bijhouden. Hij was blij toen hij eindelijk in de duisternis boven zich een poort hoorde opengaan op knarsende scharnieren. Al gauw gingen ze een ruime ommuurde voorhof binnen. De koelies droegen de draagstoelen naar een brede stenen trap achter in de voorplaats en zetten ze neer onder een zwart geblakerde boog. Een groep monniken in safraangele gewaden stond er te wachten met lampions en walmende toortsen. Rechter T hoorde achter zich de grote ijzeren poort waardoor ze waren binnengekomen
met een doffe slag dichtgaan. Hij huiverde en dacht dat hij wel kou zou hebben gevat met het ronde weer. Een kleine gezette monnik kwam op hem toe en sprak na een diepe buiging. Welkom in het klooster der morgenwolken, edelachtbare. Ik ben de prior geheel tot uw dienst. Ik hoop dat onze onverwachte komst u geen overlast zal bezorgen, zei rechter T. beleefd. Het is een uitzonderlijke eer, riep de kleine prior uit, met zijn ietwat uitpuilende ogen knipperend. Uw bezoek zet luister bij aan deze geheiligde dag. We vieren heden namelijk de stichting van ons klooster, zoals elk jaar op deze datum. Dit is de 203e keer. Dat wist ik niet. Moge uw klooster eeuwig bloeien. Een koude windvlaag blies door de boog. De rechter wierp een bezorgde blik op de vrouwen die juist uit de draagstoelen stapten en hij hernam: Wilt u ons naar onze kamers laten brengen? We hebben allemaal hard droge kleren nodig. Natuurlijk, natuurlijk, riep de prior. Volgt u mij, bid ik u. Terwijl hij hun voorging in een nauwe donkere gang, vervolgde hij: Ik hoop dat u ons het vele trappenklimmen zult willen vergeven. Ik breng u langs een omweg naar de oostvleugel. Dat betekent wat meer trappen, maar het zal u tenminste besparen dat u weer door de regen moet. Hij liep vlug door, een papieren lampion dicht bij de vloer houdend, zodat rechter Tien Tao Gang de treden goed konden zien. Een novice volgde met een lampion aan een lange staak. Daarna kwamen rechter Ties vrouwen met de 6 lekenbroeders die hun reisbundels en dozen aan draagstokken over hun schouders pikkelden. Toen ze boven aan de derde trap kwamen en daar een hoek omsloegen, was het opeens erg stil. Ze hoorden niets meer van het loeien van de storm. De muren moeten verbazend dik zijn, merkte de rechter op tegen Tao Gang. Ze konden bouwen vroeger, zei de luitenant, en ze keken niet op een paar centen meer of minder. Toen ze weer aan een steile trap begonnen, voegde hij er meesmuilend aan toe. Maar ik moet wel zeggen dat ze een voorliefde hadden voor veel en hoge trappen. Nadat ze nog een schijnbaar eindeloze trap waren opgeklommen, duwde de prior een dubbele deur open. Ze betraden een lange, koude gang, die slechts verlicht werd door een eenzame lantaarn die hier en daar aan de zware dwarsbalken van de zoldering hing. Rechts was een blinde muur van geborsten pleister. Links een rij smalle, hoge vensters. Hier hoorden ze weer de wind en de regen buiten. Wij zijn nu op de derde verdieping van de oostvleugel, edelachtbare, legde de prior gedienstig uit. De trap hier links leidt naar beneden, naar de grote zaal. Als u goed luistert, kunt u de muziek van het mysteriespel horen dat daar wordt opgevoerd. Rechter T. bleef beleefd even stilstaan. Hij hoorde vagelijk het doffe gedreun van trommen ergens beneden hem. Maar het geluid werd spoedig weer overstemd door de regen die tegen de vensterluiken kletterde. Hij was blij dat ze binnen waren. Om de hoek voor ons, hernam de kleine prior druk, zijn uw edelachtbare kamers. Ik hoop maar dat u ze niet al te onbehagelijk zult vinden. Straks zal ik uw luitenant naar zijn kamer op de tweede verdieping hier beneden brengen. Daar hebben we nog een paar andere gasten. Hij wenkte de novice met de lampion hem bij te lichten. Toen gingen ze verder. Rechter T. keek even naar zijn vrouwen en de meiden die juist boven aan de trap verschenen. Daarna wilde hij de prior volgen. Plotseling blies een hevige windstoot het luik van het venster aan zijn linkerhand los. Een vlaag koude regen kwam naar binnen. Met een geërgerde uitroep leunde de rechter ver uit het venster. Hij slaagde erin de haak van het zwaaiende luik te grijpen, maar plotseling stond hij doodstil. Het raam in de muur van het gebouw vlak tegenover hem stond open. Over de tussenruimte van slechts 8 voet keek hij een zwak verlichte kamer binnen. Hij zag een brede rug van een man die een nauwsluitende ijzeren helm droeg. Hij drukte een naakte vrouw in zijn armen. Ze hield haar rechterarm voor haar gezicht, waar haar linker moest zijn, was alleen maar een schouderstomp. De man liet haar los. Ze wankelde achteruit tegen de muur. Toen rukte de wind het luik uit rechter T's hand. Het sloeg in zijn gezicht dicht. Met een vloek duwde hij het luik weer open
maar nu zag hij slechts het dichte gordijn van regen. Terwijl hij het luik weer probeerde vast te maken, kwamen de prior en Tao Gang op hem toe en ze hielpen hem de roestige grendel dicht te schuiven. Ach, had u mij dat toch laten doen, edelachtbare, zei de prior onthutst. De rechter zweeg. Hij wachtte totdat de vrouwen en de dragers hem gepasseerd waren. Toen vroeg hij de prior: wat is dat eigenlijk voor een gebouw hier aan de overkant? Oh, er zijn alleen maar bergkamers, edelachtbare. Zullen we nu... Zojuist zag ik een van de ramen daar openstaan, onderbrak de rechter hem kortaf. Maar er was iemand die het dadelijk weer heeft gesloten. Een raam, zegt u? Vroeg de prior verbaasd. Uw edelachtbare moet zich vergist hebben. Er zijn geen ramen in de bergkamers. Aan deze kant van het gebouw tenminste. Hier tegenover is alleen maar een blinde muur. Deze kant op, alstublieft.